Goedemorgen. Het is vandaag vrijdag 23 februari. Oh man, ik zie er echt verstrooid uit. Maar ik kom ook net mijn bed uit, dus dat mag. En vandaag is de nacht eigenlijk, of aankomende nacht, gaan Jarno en ik naar Winterberg voor 5 dagen. En het voelt absoluut niet zo. Ik ben er ook nog helemaal niet klaar voor. Ik zei nog dat ik spijt ging krijgen dat ik mijn zomerkleren nog niet uit de koffer had gehaald. Dat is nu het moment. Dus ik moet vandaag. Ik ga lunchen met mijn moeder, want die heb ik echt al, denk ik, 3 weken niet gezien. Dus het wordt echt tijd. Ik wil nog even kijken naar een nieuwe skijas. Het is niet dat ik geen skijas heb, maar ik heb al 4 jaar dezelfde. Wat betekent dat ik dus ook al 4 jaar lang met dezelfde jas op de foto sta. Ik wil gewoon een keer iets anders, maar ik wil in uitverkoop kijken en veel te laat. Dus, hè? Dus ik moet nog even naar het centrum laatste ding kopen. Ik moet de koffer nog inpakken. Ik moet nog twee video's editen. En ik moet om 5 uur werken. Dus daar heb ik, om precies te zijn, 7 uurtjes voor. Moet best kunnen. En dat betekent dat ik nu lekker even rustig ga ontbijten. Mezelf opmaken terwijl ik Friends kijk. Ik heb echt zo niet het gevoel dat het morgen is. Dat ik mezelf ook niet toe kan zetten om nu te gaan haasten of zo. Maar het is op zich ook, als ik vannacht thuis kom. Ik ga dus niet slapen, heb ik besloten. Dus ik zal rond 1:30 thuis zijn. En we gaan rond 3 uur richting de bus. Ja, ik ga die 1,5 uur niet meer slapen. Dus ja, ik zou zelfs dan nog mijn koffer in kunnen pakken. Dat ik nu zeg maar het grootste gedeelte klaarleg. En dat ik vannacht echt alles heel mooi netjes inpak. We shall see how it goes. Ik ga gewoon eerst nog even relaxen, want ik ben nog echt niet wakker. Oké, een grote bult zomerkleding. Maar de koffer is leeg. Ik heb mijn skijas, broek en sokken er al in zitten. En Tijger gaat geloof ik ook mee. Oh man. Alleen ja, ik kan dit echt gewoon niet kwijt, zeg maar. Dus het moet voorlopig maar even hier. En dan na Winterberg stop ik het daar wel weer in. Ik had echt het idee dat ik hele andere zomerkleren had. Ik heb heel even snel gekeken waar ik dacht, oké, ik heb niet de tijd om het nu uit te gaan zoeken of wat dan ook. Maar volgens mij had ik superveel jurkjes. En dit zijn vooral broekjes. Dus, weird. Maar ja, oké. Dus, ik moet nu bijna met mijn moeder weg. Ik heb nog even 10 minuutjes. Ik ben op zich verder wel opgemaakt en klaar. Ik heb echt een beetje last van mijn buik. Ik heb nog steeds, nadat ik gegeten heb, dat ik echt gewoon, mijn darmen helemaal gespannen en hard zijn, zeg maar. Maar dat schijnt wel normaal te zijn na die bacterie. Of na die voedselvergiftiging. Maar ik hoop echt dat het in Winterberg minder wordt. Want ik heb er echt 1 uur lang na het eten gewoon nog last van. Terwijl ik moet zo meteen gaan lunchen. Ik heb ook wel laat ontbeten, maar je ziet het niet echt volgens mij. Vanaf. Ja, je ziet het wel een beetje. Het is een beetje bloated of zo, weet je wel. Maar ja, oké, ik moet zo gaan. Het moment dat je de apotheek in loopt en dat je de enige bent, terwijl de apotheek is altijd ziek terug. En echt binnen 10 seconden, bam, staan er 8 mensen naast je en jij bent gewoon het eerste aan de beurt. Dat voelt zo goed. Versteeg Outlet is tot nu toe echt bizar duur. Het is echt jas van €120. Dat was ik niet van plan om uit te geven. Dus ik ga nog even naar de Perisport en bij de Scapino kijken hoe het daar zit. Scapino is helemaal top, want die is helemaal in de sale. Deze is €45. Dit is een emmetje. Hij zit op zich wel goed. Ik zit te twijfelen hoe strak zo'n jas hoort te zitten. Want hij zit wel los. Maar ik heb hier ook nog, zeg maar, die band die je dan vast kan doen. Dat vind ik echt belangrijk. Allemaal omdat ik sinds 4 jaar weer ga snowboarden. En dat betekent heel veel vallen. En je wil echt geen ijs in je jas. Of sneeuw. Ik vind deze heel leuk. En er hoort dus deze broek bij. Dus dan heb ik ook nog een bijpassende broek. Ik moet hem ook eigenlijk even aantrekken. Maar ik heb nog 2 jassen. Dus die ga ik ook nog even aantrekken. Deze is wel een soort van gelijk. Alleen is dan het grote gedeelte roze. En het kleine gedeelte blauw. Ik vind die andere leuker, geloof ik. Hier zou de broek eventueel ook wel bij kunnen. Maar dan wordt het wel echt een hele roze partij. Ik heb er nog 1. Maar die jas is helemaal roze. Oh nee, die heb ik niet gepakt. Ik heb de zwarte gepakt. Oeh, die ga ik nog even aantrekken. Ik vind deze ook wel heel leuk. Ik vind eigenlijk de grijs met roze het leukst. Maar ik denk dat ik hier minder snel op uitgekeken ben. En hier kan wel weer die roze broek bij.
Laat ik even de roze broek aan gaan trekken. Oké, nu met roze broek. Het lijkt echt oranje in dit licht, maar het is echt, echt roze. Oh, ik vind het leuk. Die broek ga ik sowieso nemen, want die zit echt top. Die zit veel lekkerder dan de broek die ik nu heb. Hij is wel een beetje breed aan de bovenkant, maar ik denk dat het niet erg is, want hij zit verder om mijn benen wel strak. En ik kan er ook goed in bewegen, dat is ook wel fijn. Oké, laat ik de andere jas nog een keer aantrekken hoe die combinatie is. Ik ben nog steeds meer fan van deze jas gewoon. Oeh, yes, Jarno vindt de tweede jas ook leuker. Ik heb een foto gestuurd. Oké, het wordt deze. Ik ben ondertussen weer thuis. En ik heb echt helemaal niet gevlogd met mama. Want we hebben aan één stuk door zitten praten. Praten. Echt. Nou, mijn nieuwe kleren hebben jullie al gezien. Maar ik had ook nog op tip van iemand. Dus ik dacht, dat ga ik zeggen, dat vind ik leuk. Want iemand zei tegen mij... Je moet een make-up remover van de Kruidvat eigen merk kopen. Want die is super fijn. Dus ik heb geluisterd. En in het donkere hol kan ik het even niet meer vinden. Hallo. Ha! Ik heb het gekocht. Oogmake-up reiniger op oliebasis. Want dat vind ik altijd heel fijn. Omdat ik watervast heb. En dan gaat het er super goed af. En nu ben ik een soort van poging aan het doen... om mijn koffer in te pakken. Oh, deze kamer. Oh. Dus ik heb al truien. Ik zit te twijfelen of ik twee skijassen meeneem of eentje. En dat zijn de spullen van Jarno. Die moeten ook nog in de koffer. Ik heb genoeg truien. Ik heb sokken genoeg ondergoed. Ja? Wat belangrijk is. Nou? Als wij daar aankomen. Dan moet je heel makkelijk bij je spullen kunnen, hè? Welke spullen? Oh, je skispullen. Ja, dus je kan ik met... De extra jas meenemen, de skijas aan en de skibroek in de tas. Skibroek in de tas, dus we moeten een tas meenemen die waar al van spullen in zitten. En die kunnen we dan leeg mee de piste opnemen, of bijna leeg. Maar je wil niet helemaal je koffer uit elkaar moeten halen als je daar... Nee, goed punt, goed punt, goed punt. Moet daar staan. Oké. Dus dan, ja. Ik wel zo als prefect, zeg maar... Ja, de skijas gaat dus gewoon aan en niet in de tas. Koffer. Is het 3:30 s'nachts? Ik ben klaar. Nou, klaar. Ik denk klaar met inpakken. Terug van het werken. En ik had dus... Oh, sorry. Ik krijg het echt heel zwaar nu. Ik had dus in de auto nog een heel deel gevlogd. Maar blijkbaar op het moment dat ik de opname wilde stoppen, de opname pas aangezet. Maar ja. Het maakt niet zoveel uit, maar nu zit er een heel groot gat tussen de vlog. Maar ik moest zo lachen. Ik kreeg allemaal appjes van Jarno op het werk. Echt ieder uur weer eentje van... Shit, waar zijn eigenlijk de schroeven van mijn snowboard? Zegt ze ja. Hij zegt, ik moet naar mijn ouders, want ligt daar nog. Is hij naar zijn ouders? Een uur later stuurt hij, shit, mijn snowboots liggen natuurlijk ook nog bij mijn ouders. Weer terug. Ik ben chaotisch, maar hij, ik zweer je, hij is nog erger dan ik. En ik wist niet dat het bestond. Ik wist gewoon niet dat er iemand nog chaotischer kon zijn dan ik. En het mooie is, omdat hij dus zo chaotisch is, ben ik minder chaotisch geworden. Omdat ik denk, oké, ja weet je, anders is het echt chaos. Er moet iemand zijn die dus zegt, heb je je sleutels, heb je je paspoort, heb je dit, heb je dat. Want als ik het niet doe, doet hij het ook niet. En dan vergeten we alles. Dus ik word er echt een beter mens van, soort van. Ik heb het hier ook aardig opgeruimd nog. Want ja, ik heb nu toch alle tijd. Dus ik heb dit opgeruimd. Dit gaat Jarno straks aandoen. Ja, de zomerkleren blijven daar wel even. Koffer is helemaal dicht, ingepakt, klaar voor. Die la van Jarno krijg ik niet meer dicht. Dus die is voorlopig maar even zo. Maar in ieder geval, ik ga de vlog bij deze afsluiten. En ja, de komende uren zitten we alleen maar in de bus. Ik ga hopelijk heel veel slapen. En ik denk dat ik de eerste dag daar niet ga vloggen. Zodat we gewoon eventjes rustig alles... Ja, weet je, we moeten alles huren, alles uitpakken, alles uitvinden... En dan zie ik jullie de tweede dag in Winterberg als we gewoon lekker gesetteld zijn. En dan ook echt leuke beelden kan maken. Dus bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie net zoveel zin hebben in de Winterberg beelden als ik. En dan zie ik je bij de volgende vlog.